Ik denk dat veel van de kijkers deze bakfiets zich kunnen herinneren. Die is van begin jaren 50. Nou, dat is toch een heel leuk aandenken. En je moet er toch niet aan denken om met deze bakfiets nu nog door de wijken te gaan. Maar er zit nog een bel en alles zit erop. Fantastisch. Ik sta hier voor de nieuwe gemeentewerf op de nieuwe locatie aan het Tasveld. En ik sta hier met de verantwoordelijke wethouder, de heer Ecker. Meneer Ecker, een paar weken geleden is het officieel geopend, de nieuwe werf. Hoe was de opening? Ja, dat was uiteraard een feestelijke opening, zoals u al zei, met alle mensen die betrokken zijn bij deze grootschalige verhuizing en de nieuwe plek van de werf in IJsselmuiden. Was het spectaculair? Het was spectaculair, want er waren een paar verrassingen tijdens de openingsact van collega's die we nog niet kenden, die zogenaamd het werk deden van de activiteiten die er zijn. Dus dat was verrassend. Dus we kregen in één keer uitleg van machines, van personeel die we niet kenden. Goed, mooie locatie. We zien er straks meer van. Maar ik wil even met u terug naar het begin. U krijgt op een gegeven moment een verzoek van de firma Schotten voor het aankomen van de oude gemeentewerven, de grond daarvan. En toen? Ja, dat heeft een lange geschiedenis, zeg maar. Zoals bekend, de oude kazerne, brandweerkazerne en de gemeentewerf waren oude opstallen. En er stond al een grootschalig vervangingsplan op die locatie voor de gemeentewerf. Echter, die liep in de miljoenen. En toen tegelijkertijd waren er ook andere raadskeuzes, zeg maar, in de slechtere tijd, zeg maar. En het werd maar uitgesteld. En tot het moment de firma Schotten zei van, wat gaan jullie doen? Want ik zit met ruimtegebrek en ik moet een keuze maken of ik ga naar Hardenberg en dan verkoop ik de boel hier, gaat het dicht. Of de buurmansgrond ga ik aankopen en ik ga hier mijn fabriek verdubbelen. En het aantal werknemers ook verdubbelen. Dus een stuk werkgelegenheid nieuw en behoud oud. Dat was even een dilemma, want wij hadden de plannen om nieuwbouw te plegen op die plek. En dat overviel ons even. Dus dat was eigenlijk een grote druk op de gemeente van hoe ga je hiermee om. Dat was het begin. Toen hebben wij gezegd, nou, we willen serieus kijken of we elkaar kunnen vinden. En zijn aan het kijken geweest en toen kwam tegelijkertijd, dus op de locatie IJsselmuiden, het bericht van dat dit kantoorpand, wat een van de duurste componenten is voor de nieuwbouw op de oude werf, leeg stond, hoogwaardige kwaliteit en aansloot op ons terrein. En onder de noemer eigenlijk de grond en panden van de buurman komt maar één keer te koop, is dat daardoor één keer in stroomversnelling geraakt om te kijken van kunnen we de firma Schotten bedienen. En kunnen wij vooruitlopend op de nieuwbouwplannen in het budget, met een veel lager budget, de verhuizing in gang zetten. Zodat we dus alles in IJsselmuiden hadden zitten. Dus eigenlijk een win-win situatie voor twee partijen. De Schotten kon onze grond kopen en in Kampen blijven. En in plaats van 4 miljoen konden wij omtrent de 2 miljoen hier naartoe. Dus dat was dus ook voor het gemeentelijk budget. Een halvering van de kosten. En het derde voordeel is dus dat de mensen in een heel slecht pand zaten. Met hele slechte arbeidsomstandigheden. En het pand verdeelt al niet meer. Dus iedereen zat maar te wachten van wanneer gaat er wat gebeuren. Dus eigenlijk drie dingen op een rij. Alleen een groot probleem is, het is geen bedrijf. Bij een bedrijf kunnen de aandeelhouders of de directie zeggen van klap erop, gaan we doen. Alleen wij hebben met procedures te maken. Dus je hebt een gemeentelijke procedure. Het gaat via het college, gaat via de commissie, gaat via de raad. En dan kun je beslissingen nemen. Maar wij hadden niet zoveel tijd. Want het pand kan zomaar weg zijn. En de firma Schotten was helemaal ongeduldig. Die moest bedrijfsmatig keuzes maken. En die wilde graag op korte termijn van Kampen weten. Wat gaat u doen? Nou ja, dat is ook het punt, maar daar willen jullie wel naar vragen. Want u bent een klein jaartje aan het onderhandelen geweest zonder dat de gemeenteraad daarvan op de hoogte was. En dat heeft mij nu toch wel kwalijk genomen. Nou, niet dat ik al een jaar aan het onderhandelen was. Dat het verzoek van Schotten bij niet iedereen bekend was. Dat was al bij mijn voorgangers wel bekend. Dat was ook voor mijn tijd. Wat mijn kwalijk nam, dat was dus dat ik onder druk met een voorstel kwam, onder tijdsdruk. En dat heb ik net uitgelegd. Die tijdsdruk die kwam ook bij het college. Alleen de normale procedure van collegestuk, commissie, vergaderen, beslissing nemen, die tijd die werd
korter dan normaal. Mensen houden niet van onder druk gezet te worden. Dat u zei van, u was al op de hoogte van een jaar. Nou, dat niet. Want dat kwam pas op het laatste moment dat Schotten op een gegeven moment zei van, en nu zijn we klaar met wachten. Toen zijn we ook actief nog weer bezig gegaan. En toen kwam deze mooie kans voorbij, dit gebouw. Ja. U hebt ook in de gemeenteraad gezegd, kan ik me nog heel goed herinneren, dit is geen schoonheidsprijs en dit zal zo ook niet weer gebeuren. Dus dat hebt u recht gezet. Ja. Dan denk je van, nou, het is zo gepiept. Maar er kwamen nogal wat bezwaren van buren enzovoort. Ja, we zitten hier op een bedrijventerrein. En ja, de omwonenden die dachten dat gezien een combinatie van wonen en bedrijven, dat zeg maar het woongenot een hogere prioriteit had dan het bedrijfsgenot, zeg maar. Dus het is even wennen als jij 10 jaar lang naast de weiland woont en er komt in 1 keer een gebouw te staan. Ook al is het al 10 jaar bestemd, dan valt dat tegen. Dus de mensen die hier omwonenden, die dachten van het staat mooi al jaren lekker rustig. Dus ik kan me voorstellen dat als er dan iets komt, dat je dan gaat bedenken van, hè, we hadden het hier lekker rustig. Er zat een kantoorgebouw en in 1 keer komt hier een behoorlijk drukke bedrijfsactiviteit. En dan gaan de buren, die gaan informeren en kijken en kritisch kijken. Logisch zou ik ook doen als ik een nieuwe buurman zou krijgen die naast wonen ook nog bedrijfsvoering ging doen. Dus dat betekende dus dat nadat we het binnen de raad, het college rond hadden, dat we dus daarna het uitvoeringsproces in gingen. En dat betekent dus vergunningen aanvragen en bezwaren die je kunt krijgen. Maar ook dat hebben we voortvarend opgepakt om gelijk met de buren om tafel te gaan van wat gaat hier gebeuren. En wat zijn de vergunningsaanvragen en wat zijn de mogelijke bezwaren van de buren. En daar hebben we in goed overleg zijn we daar toch heel vrij snel uitgekomen. Zodat er afspraken zijn gemaakt, zwart op wit. En de buren zeg maar, de bezwaren hebben ingetrokken omtrent onze plannen. Maar heb ik het mis als ik zeg van het is toch ook nog voor de rechter geweest? Het zou voor de rechter komen. Eén procedure is er geweest dat het voor de rechter, de lokale rechter zou komen. En, maar tussentijds kun je dus, als je in overleg gaat met de bezwaarmakers, tot de conclusie komen, we stoppen ermee. Waren de buren ook aanwezig bij de opening? Ik heb ze niet allemaal gezien. Er waren een 100-tal bij de opening. Ik heb diverse buren gesproken. Sommigen zeiden ook, ik kom wat later. Maar die waren wel uitgenodigd en ik heb de meeste wel gesproken. Dus de kou is uit de lucht wat dat betreft? Ja, die kou moet uit de lucht zijn, want je bent buren met elkaar. Je moet hier prettig samen wonen en samen werken. En daar blijven we ook bovenop zitten. Het is niet dat je eenmalig vanwege een vergunning goede buren bent. Wij willen de continuïteit van goed buurtschap hebben. Dus ook nu we hier zitten willen we gewoon goede contacten houden met de buurt. Wethouder Ekker, bedankt voor deze uitgebreide informatie. En we gaan even binnenkijken met de camera. Ja, dat is heel leuk, want daar is het uiteindelijk om begonnen. Dus dat we hele mooie nieuwe werkplekken hebben. En de uitvoerende diensten voldoende ruimte hebben om alles weer op te slaan. En het werk te kunnen doen. Goed, we gaan naar binnen. Ja, en we zijn van het prachtige weer buiten naar binnen gegaan. En we zitten nu bij de heer Hans van den Berg bij de afdeling Civiele Werken. En meneer van den Berg, een hele verandering hè, van het oude pand naar het nieuwe. Ja het is, ik vind het een hartstikke mooie plek hier naar het nieuwe pand toe. Dus het oude pand was ook leuk, maar oud. En dit is echt een mooie werkplek. Ja, de eerste dag gewend. Hoe lang werkt u al? Ik werk vanaf 1997. En ja. Waar bestaat uw werk precies uit? Civiele werken, wat betekent dat precies? Dat wij het kleine onderhoud hebben van alle kleine werkjes aan de weg. En dat betekent van een sloot, berm, verkeersborden, verkeerslichten en bestrating. Ja, bedoel je het onderhoud of het plaatsen of hoe dan ook? Ja, plaatsen en nieuwe borden plaatsen. En als er ergens een verzakking is, dan in het straatwerk verhelpen we die. En als de riolering kapot is van een huisversluiting, wordt die ook gemaakt. Okay. Alleen de grote werking die gaat naar binnen toe, daar wordt dan weer in, daar komt toezichthouder op. En wij sturen eigenlijk ook nog een ploegje van onszelf aan die
die de kleine werkjes oplost. Ja. En u krijgt de klachten binnen via meld.nl? Ja, dat komt via het service meldpunt binnen van de gemeente. En dat komt gewoon van de mensen binnen, werkvoorbereiders, die kleine werkjes hebben, die doen dat naar ons toe. Ja. Ik kan me voorstellen dat je hier een grotere ruimte hebt als op de oude plek, of niet? Binnen wel, buiten is het wat kleiner geworden. Ja, maar je zit veel binnen, hè? We zitten veel binnen. Ja, maar de jongens zijn veel buiten. Ja. Ja. Nou, die boffen nu met dit weer, hè? Die hebben een hartstikke mooi weer. Ja, ik wou ook graag naar buiten. Maar ja, dat lukt niet altijd. Nee. Dus, ja. U hebt er geen spijt van dat de gemeente dit heeft aangekocht. Is het voor u qua reistijd langer of korter waar u woont? Nee, voor mij is het korter. Ik woon onder de ijs, dus het is voor mij heel kort. Okay. Maar ik vind het een mooie plek. Hartstikke mooie plek. Ja, zit hier helemaal goed. Nou, dat is hartstikke leuk. Ja. We gaan nog even naar een andere afdeling en we gaan het pand nog even door. Dus dat komt helemaal goed. Nou. In ieder geval bedankt voor deze informatie en nog een hele fijne dag. Ja, graag gedaan. En dan sta ik hier bij de heer Jan Douwe Nachtegaal van de afdeling reinigingsdienst van de gemeente Kampen. Ja, we zitten hier op de nieuwe gemeentewerf Kampen. Werkt u al lang bij de gemeente Kampen? Ik werk nu bijna 13 jaar bij de gemeente Kampen. Ja. Wat vindt u van de verhuizing van de oude werfweg hier naartoe? Ja, dat is prima locatie hier qua kantoorgebouw. We zijn natuurlijk dik op vooruit gegaan. Dat was oud spul waar we zaten, waar veel aan moest gebeuren. En deze kant die kwam voorbij, zeker voor het kantoor. Dus we zitten hier perfect nu. Wat doet u hier precies? Want ik zie hier een groot computerscherm. Wat is precies uw taak? Ik ben beleidsmedewerker van de reiniging. Dus de beleidsvraagstukken over afval en reiniging, straatreiniging enzovoort. Die liggen onder mijn verantwoording. Dus dat betekent dat als er klachten binnenkomen via het meld.nl, dan komt dat bij u terecht of niet? Als het over de uitvoering ervan gaat, dan komt het bij de voormannen terecht. Als het inderdaad beleidstechnische vragen zijn, dan komen ze inderdaad bij mij terecht. Kunt u nog zeggen van, woont u nog verder van uw huis af naar de nieuwe locatie? Of bent u er voor op achteruit gegaan qua reistijd? Qua reistijd ben ik erop achteruit gegaan, want ik kom uit Sneek. Ik woon in Sneek. Dus ik moet een stukje verder rijden. Overijsselmuiden rij ik nu, want de N50, ja, daar sta je stil tussen de afslag Flevolwijk en Zuid. Dat klopt helemaal. Nou, we gaan niet verder praten. We gaan graag met u even naar bepaalde locaties om even te kijken hoe het daar hier in de Nieuwe Werf is. Ja, prima. Gaan we doen. Ja, en dan staan we hier bij een heel berg zout. U kunt zich niet voorstellen, temperaturen nu van boven de 30 graden en het zout ligt achter mij. Maar het weer kan zo omslaan en van hieruit worden de auto's bevoorraad en gaan ze de weg op. Een achterlader en die daarnaast staat er dus voor ondergrondse containers. Okay. En daarnaast hebben we nog één voertuig op reserve, dat is ook een achterlader. Ja, ja. Je rijdt altijd in de binnenstad, ja, omstreken. Ja. En twee van deze, nou, die de rest van de gemeente. En die zijn elke dag in de weer? Die zijn mits voldoende personeel. Ja, oké. Ja. Ja, en dan staan we hier bij de ondergrondse containers, de opslag. Want het is een heel nieuw project voor Kampen, hè? Ja, we zijn een paar jaar terug al begonnen met de voorbereidingen daarvoor het restafval ondergronds te brengen. We zijn nu redelijk op weg. Ik denk bijna halverwege. En voordat de containers de grond in gaan, wordt hier de registratieapparatuur ingebouwd. En van hieruit worden ze dan de wijk ingebracht en geplaatst. Ik kan me herinneren dat in het begin wat klachten waren. Van opening, te nauw of niet te nauw. Is dat allemaal opgelost? Ja, dat betrof qua opening vooral de al bestaande containers die aangepast werden van 60 naar 40 liter. En dat hebben we samen met de leverancier hebben we daar een nieuwe opening van gemaakt. Wel 40 liter, maar eentje die wel goed geleegd kon worden. Dus dat is opgelost. U zegt we zijn halverwege het project. Wanneer moet dat helemaal rond zijn? We hopen eind volgend jaar klaar te zijn. Wellicht met een overloop nog een paar maanden naar 2018. Maar in principe gaan we er vanuit eind volgend jaar alles ondergrond zetten. Bedankt. Graag gedaan.